mensen, of hanga no. Ja? No voorzien mi otak a pistori. Omdat bon voorusma onderschat a pistori. A pistori is a bon voorusma onderschat. En we no man draaien terug. Maar we ben kusje. Sa opsa. Let op mijn woorden. Sa opsa abra een aantal jaren. 2, 3 jaar. Ja, mi betakeng ba. Toch? Maar isap sa mi eshino no de. Se epsa. Omenisma. Ik klagen. Taki. Jullie moeten deze regering de kans geven. Laten ze het proberen. Mensen. Hoe is het workobuno? Ano lage vrijbal daar. Nog hoge vrijbal. Proberen. If na probeer je kon proberen. Dan moeten we drinken. We proberen laten voor mensen die het niet weten. Die geen kaas hebben gegeten. Van. Dan nog een proberen corona de. Toch? Om eens bij klagen. Of ben klagen over de belastingmoney. Om eens maar. Die klagen over belasting, hun belastinggeld, hun belastinggeld, hun belasting dit. Maar om niet voor de man insranang epai belasting. Voor de onroerend goed sa de abi. Of voor de illegale zwarte bedrijven sa de ma abi. Om niet de geregistreerde KKF. Om niet de pijbelasting. Voor de kataktranga. En de matak de holle vaten klinken het hardst. Dan mij taki over de belastingmoney. Maar ze op de waskraam. Maar ze op de carwash. Je pijbelasting. Je kon leg me uit. Dat je pijbelasting. No. Maar nou daarover hoe ga ik go. Hier vind je alles en hier hoor je alles. Die zie na ditjes en datjes idee. Ja? Logo VAP kon aan een verkiezingsplan. Identiek gekopieerd van de NDP. Allemaal misor allemaal. Mispet allemaal om. Zo'n panelen in het binnenland. VAP kon aan een plan. Wie is dat kopiëren, pleeg, plagiaat, niks no fout. Maar maak aan een plan. Ja? Hij heeft het volk wat laten zien. Maar, het volk voor Suriname. Tijdens de propaganda. Tijdens de verkiezingsevenementen. Voor de man. Voor ABOP. Voor NPS. Die man kon aan een plan. Die man kon aan een plan. Tot de dag van vandaag. Wat hij gewoon naar een soort plan de man kon. Volks heeft ze. Misschien wat eerder voor je voor Ronnie Brunswijk. Zijn maar eerder voor jou man. Sa afamang go tapamata go arki de probleem voor desma. Natuurlijk. Amatak mi go naar wan bejaardentehuis. Mi go arki en mi hier is naar de ma probleem. Mensen. Vastera na politiek deso. Ala de ma barnak a podium. Bautamos gwe. Captain Yoshepe Senki bautamos gwe i aradang. Akondre pina Lukakus. Maar yun ko na nga plan. Maar je go takanga bayade thuis. You yere sa na de ma probleem. Maar you potta papira sa yo dugi de man. Weer wordt het volk daar verneukt? Weer? Ja? No for me, Lusu. Wat dat me volgt toch? En boven zijn man. De man. En nou toe zijn de man bij Abi. Doordat een kunstmatige voeding. Voor een koersstijging in een kondre. Bij de man te ja. Dan man ik het strooien naar money. Bonk naar money. Strip tap money. Sor money. Dat volk brengen ja. Want dat na man sa kare doen. A Robin Hood. No play Robin Hood. Je moest dewa Robin Hood. Omdat we Robin Hood is geboren.
En be hoop dat we Robin Hood bij daar mindri. Maar anamende. Tanga nou abab no konang wa plan. No abab kies natuurlijk o hulpbronnen. Of om mensen na man sabi sa natuurlijke hulpbronnen onder sang eifadong. Ja? Pedama kies NPS. Dat de olie en gas ook onder natuurlijke hulpbronnen. Bij NPS mo kies olie en gas. Mensen, hoe wiki no NPS? Hoe wiki da pina kondre? Ik ga van toch onder abab. Dan heb ik NPS. Wat kut. Wat kut. Positie. Pedemano shiu. Dan neem je er ook lief mee. Ik vind het maar super. Want je bent erbij. Maar je staat erbij en je kijkt ernaar. Maar je nog maar sekkie. Omdat je mij onderschat je naar je 3 zetels. Natuurlijk kan je bronnen voor doen naar kwik in het binnenland. En voor veiling in het binnenland. Voor pakken aan de gezondheid voor desma. Nee, de mannen kunnen een plan. If you abi om een zetels. En je sabi dat je komt in een machtscentrum. Dat je moet make je plan. Dat sa je oteki. Pe you ziet dat een probleem de. Sa je tranga. Sa je doe. Maar no one plan no de voor de man. En no one man. Zelf de VAP niet. Zelf de ABAP niet. Zelf de NPS niet. Heeft geschreven wat ze gaan doen met natuurlijke hulpbronnen en het kwik en vervuiling van het binnenland. Suma naar de man, zij vervuilen binnenland. Suma, dat weet ABAP zelf. Na kwik. Suma is ziek desma. Ja? Hoe gaan we nu verder? Ja? Het ging alleen maar om de macht. Meer niet. Zeggen mensen, geef ze de kans en jullie moeten die zulke lelijke dingen schrijven op Facebook. Ja, die NDP-BD aan de macht. En overkracht via social media. Overkracht via radiozenders. Overkracht, letterlijk overkracht. Ja? En dan wat wil je nu? Dan look een plan voor de man die zie. De man die go eens in een politieke overeenkomst naar VAP. Ja? En jullie moeten met de plan van VAP werken. Van je kan konami zonder een plan mensen serang. Mi bereken dat ik ben koni. Maar dan mag dat koni te kondong. Guaskoro, teleki vergiet zij leri. Ja? Je gaat toch niet. Jullie moeten vragen stellen, ja. Kon je een plan nou? Van je lossen op. Maar nou hebben we een plan. En van de dag aan de dag is nog steeds hetzelfde in Suriname. Dat politieke partijen mensen misleiden door middel van hun zwakheid. En de zwakke gebieden waar mensen economisch zwak zijn, dat is bong nanga money, eat nanga money, strooi nanga money, don't tap money, strip tap money, make me see say abi. Nee, say you abi naf you. Usabatori Pablo Escobar toch. Medellin, alet sa amambe, apwa herdorp sa amambe sorga amambe bong nanga money. Voor de volk bekan kibramang. Maar die amateke rijkdom die baka die de Amerikan kiring. Suma gwe nanga rijkdom. Ama vrouw nangep ching. Nanga man brada. En libi in Engeland. Nanga a rijkdom voor Pablo Escobar. A volk tabaka nanga pina. En dat epsa. Tanu in Suriname. Inaka kong. Dat je kon zonder een plan. Je gaat praten met ondernemers zonder een plan. Je gaat hun problemen aanhoren, dan ben je weg. Je moet met een plan komen en gaan werken op het gebied waar je sterk bent. Ze hebben alles van daken lopen schreeuwen. Bouta disi, bouta dati, bouta yusiki, bouta trulala, bouta zus, bouta zo. NDP disi, NDP dati, maar die na dei.
Nanga sa de mij kom. Ja, me lusu ja. Ik ben los ja. Waarmee zijn ze gekomen? Met 2 lege handen. Omdat jullie ze al daar gezet hebben. Om ineens mij bel commit me. Taki boy moro betrem no bestem jongen mi barada. Misschien dat mi mek een fout. Maar mi mek een emotionele fout. Omdat na emotie mi betaki. Na emotie bekirunu. En de maris kies afvolk na emotie. Dat ba emotie fu afvolk de maris kies de man. Hoe stem gi de man? Maar mensen. Is dat laat? Hoe kan zijn om mensen aan kon gimi? Hoe kan tegen me om mensen aan? Maar alati. En de volgende verkiezing dat komt over 2 jaar, 3 jaar. Elke partij die komt, moet met een plan komen. Kom je niet met een plan, dan moet je niet bij me komen. En zo werkt het. Zo werkt het. Zo is het wat kon dan een plan. En dan kan pak je aan op je plan. Maar no tigos don de go op het afvier. Want ik als kiezer heb het niet ingezien. Mino shisa skrivi. Mina ben de eens naar een plan. Maar mi ben de eens wel naar een taki. Maar saye taki, je kan wijzig altijd. Lukatori fu Chan. Baka di dema tak dema wini. Chan giwa interview. Dema aksedak, meneer Chan Toki. Ja. U gaat meneer Bouterse toch uitleveren aan Nederland. Als u president wordt. Nee, ja. Dat heb ik wel gezegd. Maar dat heb ik niet gemeend. Want het is meer. Dat is politieke stunt. Dat is politieke stunt. Natuurlijk ga ik Bouterse niet uitleveren. Het is alleen maar om aan de macht te komen, om hem weg te halen. Ze hebben letterlijk het volk verkracht. Maar natuurlijk zeg ik niet wat Paas gedaan heeft ook goed is. De man takit he takva, hij werd voor hem takva blaka voor toe. Bouterse bet tak ook toe. Tak abosroto herveyapi. Tabe kona fraude, kar ala de manning. Gron furu, gron dati, gron zo. Waarvan een president kan niemand opsluiten. En dezelfde woorden, ze hebben bepaalde mensen weer aangenomen en ze zijn weer erin getrapt. Maar ze trappen nog dieper erin. Want een partij die geen verkiezingsprogramma heeft. Op een A4. Zodat wij het kunnen inzien als volk. En tot nu toe niet kunnen tonen. Dan zijn we er zwaar in getrapt. Hoe diep? Helemaal hier. Tjuso, wat er nog def door jou klari. What's this scenario? What's this scenario? Because dit wordt de grote catastrofe. Huh? Dit wordt de grote catastrofe. En dan heb je tak no de mensen die in de ghetto. Toch? Omdat hij zei dat met taxo, dan met de man in de ghetto toe. Hoe go gebruiken verstaan. Die de man die zie bij de eerder aan de macht. Zij de man doen aan schoolverlaters. In a kondre. Zelf een partij, een regering die ziek met ik ook toe. De mannen doen nooit naar drop-outs. De mannen doen nooit naar schoolverlaters. Hoe komt dat dat kinderen de school op tijd vroegtijdig verlaten? Huh? Next de mannen doen. Zo baka. Bepaalde zijn de meilong. Baka zijn de meilong gado wansabi. Ja? Oké. Die de man die is dikbaar. Samen naar een NPS aan de macht. Nooit de mannen doen aan naar schoolverlaters. Nooit. Want abe hebitu die NPS bij de aan de macht. Abe hebitu ja. Na de miljoenen. Abe hebitu. Maar wat is er gebeurd met de schoolverlaters? Niemand gaat terug naar het verleden om het heden te bepalen in het land. Niemand. En het verleden blijft nog steeds het heden. Want het blijft ons allemaal achtervolgen. Blijft ons allemaal achtervolgen. Ja? Nooit is er een meeres, maar dit is angry. Nooit het. Om is er een afgrond, om een blakkama afgrond, om een hunistani afgrond. Daar nou, dat mij klagen, grond to diri. Go prani, go doa sani.
Stop go winti pre. Stop go casino. Stop go naar Stacy. They plan you egi gruntu. De yoshi, taki, a gruntu sa seri, you can buy you crossi. Want je prana Yusref en daaruit Yusref kan yang. You can yang, you can seri, you can make your money. En misabate ete fu batramang. Bede wan hundi stani man, wan batra man, maar be kon buy batra. Nu be se de 10 cents wan batra. Alaman be sara man. Man kon gudu. Maar, mensen, de scenario die er komt. Het volk heeft gestemd. Respecteer ik. Maar het volk die heeft gestemd op een blanco papier. Natuurlijk heeft NPS goede zetels. 3 waardevolle zetels. ABOP ook. 8 of 9 waardevolle zetels. Maar straks zijn de zetels niks waard. Als je niet kan waarmaken. En als je niets op papier hebt gezet. Dan ga je lukraak dingen doen. Want je hebt een handvest nodig. En hun gaan moeten werken met de handvest van de VAP. En daarin moet je je bevinden. Want de VAP heeft zich niet bevonden in de handvest van de ABOP. Want er is nog nooit een verkiezingspropaganda of materiaal ingezien door het volk. Ik ook niet, ik heb het gezocht. Maar NPS daar kan in een oorwang. Boy, Mino Korunu. Om mensen mij klagen. Ja, jullie moeten die mensen de kans geven. Jullie moeten geen lelijke dingen over ze schrijven. Maar die NDP-BD. Om mijn lelijk staan te schrijven. Huh? Om mijn lelijk staan te schrijven. Ik zal niet in herhaling treden. Ja? Maar nu pas gaan jullie zien wat ik bedoel. Hoe water in een kokosnootbuik gaat. Vertaling. Hoe water in een kokosnootbuik gaat. Ja? Novos wesi heeft sa. Maar ano bigi a scenario de afukba. Maar anok baite. Ne novos op begin. Novos a scenario op begin. En novos om mensen moutje dat hey. Werkelijk boy, mi stem fout. Mi no stem na mi voor stem na mi emotie. En stem na emotie. Nou een gevaarlijk sani. Want een gedeelte bepaalt die gedeelte. En zo is het altijd. Maar, mensen. Ik zou zeggen van no turning back. No turning back. Dat heb ze. Ja? En ik vind het echt jammer. Dat die meneer Rusland naar je 3 zetels. Ik dacht dat jullie slimmer waren. Want je vergeet je zomaar brokken NPS. Je bent sap tak heel sarana je bent ap na je baka. Aher mofina. Aher mofina groep je bent ap na je baka. Maar door dezezelfde weer. Laat je weer pakken en aan een laatste ladder laat zetten. Waar je niet kan praten. Luku onder zijn olie en gas egofado. Toch de man kies je natuurlijk olie op bronnen. Ja? Oké dan. De man kies je baka. En de man broko NPS kodoro. Ik had gehoopt dat je slim zou zijn. Je hebt weer een zetel erbij. En NPS zou gaan groeien. NPS zou gaan groeien. Maar deze mensen hebben jullie in het verleden ook kapot gemaakt. VAP heeft NPS kapot gemaakt. En dit is na Akabafu NPS. Omdat jij op een positie gaat zitten wat je niets kan bewaken. De beste bewaker voor landseconomie is de NPS. Altijd geweest. En dan laat je je daar plaatsen. Omdat men zegt je hebt 3 zetels. Nou 3 belangrijke zetels ja. En dan laat je je daar plaatsen om wc's schoon te maken dadelijk. Fout, Rusje.
No, fout. Mie tai tak fout. Brip sametaki. NPS aba kader. Fu hori. Dati, fu chan akondre konta peil. De je losing. Fu te kwa chefe minister post. Alleen maar omdat je erbij wilt zijn. Om schaamteverlies te hebben. Brada morbe te kasheng. Maar je no dong. Morbe tremi mati mandi. Mami boto noboro.